Ik ben Ingrid Spijkers en ik woon hier in Ljouwert, in het Ljouwerterbosk. En ik werk hier bij Omroep Friesland en ik ben hier de haatredacteur. Doet ik hier in 1994 kwam te wonen. Ik heb de school voor journalistiek in Tilburg. Ik ben echt een Brabants famke, maar een Rotterdamse tongval, dus dat wie al wat apart. Toen kwam ik hier te werken en toen dacht ik, als ik hier werkje wil en ik wil mensen interviewen en weten wat hen droot, dan moet ik haar een taal spreken. Ik vind het Friesk een hele mooie poëtische taal, maar hele mooie klanken. En als het Friesk een keer leert hast en dan verneemt dat mensen volle vrijheid zijn daar praten en volle makkelijker hun verhaal vertellen, ja, dan is het zo belangrijk om de taal te spreken van de mensen west maar werkest. Net eens dat de wutskats, want dat kist wel vaak toch herleiden. Ik ga echt nooit moeite gewoon met de tiert worden. Ik denk de brekkingen, hè? Daar haast de 12 loerden en de 3 loerden. Dus wiet, wiet en wiet. Nou ja, dat, hè? Om dat onderscheid, om dat goed te leren. Ik zou zeggen, vooral dwan. Praat het Friesk, dan leert het echt. En wat mij enorm geholpen had, is het harkje naar Omroep Friesland.